Hoor je ze? Nee, ik wel. Ik hoor gesuis in de lucht, licht gekletter op de straten en een zacht geknor naderbij komen. Wie ik ben? Ik ben de man op het dak van de Baronielaan. Alle Bredanaars kennen mij. Ik zit hier sinds de vroege jaren 70. Ik ben van beton. Men noemt mij ook wel de wegkijker. Wat veel Bredanaars niet weten, is dat diep binnen in mij een gloed van warmte zit die mij in één keer per jaar tot leven brengt. Vandaar dat ik nu, op de avond voor kerst, alles zie, alles hoor en ook alles ruik. Ik zal jullie wat verklappen, maar niet doorvertellen hoor. Niet alleen ik kom één keer per jaar tot leven, maar een grote groep Bredase beelden komt tezamen op een geheime locatie. Vorig jaar was dat het stadserf achter het stadhuis aan de Grote Markt. Dit jaar, en niet verklappen hoor, komen wij tezamen op het zandstrand van Belkrum Beach. Ik heb nog even gedacht aan het leegstaande pleintje van Haven 7, maar nee, te klein. Wacht, ik klauter van mijn gevel naar beneden en loop ongezien naar het zandstrand daar aan de oude punt van de oude haven en de markt. Ik ben benieuwd of ze komen. Gisteren pas heb ik ze uitgenodigd. Ik weet zeker dat Judith van haar zuil op de Grote Markt zal klimmen en er zal zijn. Judith is er altijd. Zeker ben ik ook van het ambtenaartje uit de Merkstuin. Punctueel als altijd natuurlijk. Het hangbankzwijntje uit de Veemarktstraat. Daar ben ik niet zo zeker van. Hangt ervan af of hij honger heeft. Wie in ieder geval moet komen, vind ik, is de vredesduif. De prachtige regenboogduif uit de Hoge Vught. Ja, terwijl ik hier loop op de Hoge Brug bij het Spanjaardschat, hoor ik hem al overzoeven. Ik roep, ha, fijn dat je komt. En hij koert terug. Tuurlijk, deze kerst in 2022 moeten wij beelden van Breda dansen. Veel dansen, enthousiast dansen, ruig dansen, elegant dansen en allemaal voor de vrede. De vrede op aarde voor alle mensen, want ze maken er weer een flink soortje van. En weg is die. Met stramme betonnen benen kom ik aan bij Belkrum Beach. Hé, die had ik niet verwacht. Het kleine advocaatje van het Veemarktplein is ook gekomen. En meneer heeft voor de gelegenheid onder zijn toga zijn blue sweat shoes aangetrokken. Zoals ieder jaar heeft hij iets dat aan Elvis doet denken. Vorig jaar had hij een vetkuif. In de verte nadert snel met een scherp gekras de schaatser uit de Hoge Vught. Flink met het ene been naar rechts en het andere been naar links. Vlak voor het zand van Belkrum Beach maakt hij een gevaarlijke pirouette. Het was beter geweest als ik mijn skielers had aangetrokken, zegt hij, maar ik had te weinig tijd. Inmiddels is het 2:50 in de nacht. De verzamelde Bredase beelden zetten zich in een grote kring in het zand. De veel te zachte kerstwind doet het water van de haven zachtjes kabbelen. Maar het wachten is op de laatste twee. Ze hebben nog een paar minuten. De vredesduif draait grote cirkels rond Belkrum Beach. Plotseling koert ze. Ze komen eraan, ze komen eraan. En jawel, al snel naderen daar de twee luie leeuwen van de Wilhelminastraat op kousenvoetjes. En helemaal uit Heusdenhout, vanaf de dijk langs de A58, de oranje trechterman. De laatste laat zich voortduwen door de twee luie leeuwen. Want het zich verplaatsen op zijn rug en met een trechter in zijn mond gaat hem slecht af. Als ze echter hun plaats in de kring hebben ingenomen, geeft de vredesvogel het startsein. En langzaam dansen ze voor de vrede. Allerlei dansen komen voorbij.
de twist, de jive. De luie leeuwtjes dansen samen een wals. De schaatser probeert een foxtrot met Judith van de Grote Markt. En de twee luie leeuwen van de Wilhelminastraat grommen van plezier als ze een stukje breakdance doen. En ik, het mannetje van het dak in de Baronielaan, hoop, hoop. Terwijl ik een voorzichtig voetje van de vloer probeer, dat we op deze manier de vrede voor alle mensen op aarde een stukje dichterbij brengen. Het getril, het gestamp, het geroep, het gejank, het getrippel en getik. Die nacht voor Kerstmis 2022. Het moet te horen zijn geweest in alle uithoeken van de aarde. Van Oekraïne tot Jemen. In de straten van Amerika en in Noord-Korea. Vrede. Vrede. Vrede.